Curaçao gaat plekken inrichten waar mensen via een drive-thru getest kunnen worden op corona. Ook moet voorlopig iedereen die uit het buitenland komt 14 dagen in quarantaine blijven. Verder moet worden onderzocht of er geen groepen in de samenleving zijn die tot nu toe over het hoofd zijn gezien bij coronacontroles. Dat heeft epidemioloog Izzy Gestenbloed vandaag gezegd. Hij sprak samen met minister Suzy Camelia Reumer van Gezondheid over de stappen die nu moeten worden genomen om ervoor te zorgen dat coronaverspreiding beperkt blijft op Curaçao. Daarbij benadrukte hij dat we op het eiland maatregelen gaan invoeren om ervoor te zorgen dat de reguliere zorg weer kan worden gegeven en achterstanden in die zorg kunnen worden ingelopen. Ook komt er volgende week een nieuwe groep medici aan op Curaçao. Het gaat om 2 keer 30 personen. Deze mensen zijn bedoeld als backup voor het geval er toch een uitbraak komt in de komende tijd. Mondkapjes op Curaçao zijn voorlopig niet verplicht, dit in tegenstelling tot veel andere landen. Epidemioloog Izzy Gestenbloed stelt dat de kans om op Curaçao nu besmet te worden erg klein is. Daarbij speelt onder meer het weer een rol. Veel van ons leven speelt zich buiten af, maar door de wind blijft een mogelijk virus niet hangen. Mocht de situatie veranderen op Curaçao, dan kan het alsnog verplicht worden om een mondkapje te dragen, aldus Gestenbloed. Op Aruba is een patiënt overleden die al enige tijd op de intensive care lag. Hij is overleden aan de gevolgen van een coronabesmetting. Dat heeft de regering vandaag bekendgemaakt. Het is de derde coronadode op het eiland. De eerste 2 stierven bijna een maand geleden. In totaal zijn er op Aruba 101 besmettingen geregistreerd. In de afgelopen 2 weken is dat aantal nauwelijks veranderd. 9 mensen zijn nog niet hersteld. Bijna 1800 mensen op Aruba zijn getest.